Fijn dat jullie kijken naar een training van Cordaan in Beweging. Mijn naam is Rutger, we gaan vandaag oefeningen doen met de stok. Heeft u thuis een wandelstok, dan kunt u die gebruiken voor de oefeningen. Dan gaan we nu beginnen met de eerste oefening. Zetten we de stok voor ons neer. Proberen we een punt te zoeken dat hij stevig staat. Dan gaan we naar voren buigen en komen we weer terug naar achteren. Voren en naar achteren. Probeer de armen helemaal te strekken met het naar voren gaan. De volgende oefening die we gaan uitvoeren doen we hetzelfde, maar dan eigenlijk met één hand. Zet hem weer voor ons neer. Hand op bovenbeen. Komen we naar voren. Dus de hand op het bovenbeen is ter ondersteuning. Dan doen we dit hetzelfde met de andere hand. Hand voor het bovenbeen, iets voor ons neerzetten, voren en weer terug. Pakken we nu de stok met twee handen vast. Dan gaan we diagonaal omhoog uitstoten. Dus omhoog, terug richting de borst en de andere kant op. Mocht dit zwaar zijn, kan u ook de stok recht omhoog uitstoten. Zetten we de stok nu naast ons neer, een eind van ons vandaan. Hand op bovenbeen ter ondersteuning. Pak hem hoog vast, gaan we zijwaarts uitstrekken en komen weer terug. Dus opzij en weer terug. Arm helemaal strekken. Pak hem over in de andere hand. Hand op bovenbeen. We gaan weer zijwaarts en weer terug. Pakken we de stok met twee handen vast. Als eerst strekken we hem en dan brengen we hem naar de knie tegelijk en weer omhoog. Dus strekken, knie, strekken, knie. Strekken, knie, strekken, knie. Om en om. Gaan we de serie nu herhalen. Zet hem weer voor ons neer. Voeten wat uit elkaar. Pakken met twee handen vast onder elkaar. Komen naar voren en weer naar achter. Strekken naar voren en weer terug.
doen we ongeveer dezelfde oefening, alleen verschuiven we hem iets meer naar de kant waar we naar voren toe strekken. Hand op het bovenbeen, strekken naar voren en weer terug. Over naar de andere hand. Hand op bovenbeen, stevig neerzetten, voren en weer terug. Pakken de stok met twee handen vast, gaan we diagonaal omhoog strekken. Eerst de ene kant, terug richting de borst en naar de andere kant. Mocht dit zwaar zijn, kan u ook recht omhoog uitstrekken. Zetten we de stok naast ons, een stuk van ons vandaan, zorg dat hij stabiel staat, hand op bovenbeen, gaan we opzij en komen we weer terug. Dus de arm helemaal strekken en weer terug bewegen. Opzij en weer terug. Hetzelfde doen we nu met de andere hand. Stevig neerzetten, opzij en weer terug. Pakken we de stok er met twee handen vast, gaan we eerst strekken met gestrekte armen. Breng hem naar de knie, de knie wordt geheven tussendoor en weer omhoog. Dus om en om. Dit was de training. Bedankt voor de deelname en graag tot de volgende keer.